Right, welcome, dames en heren. It is the month of September. This is the algemeen lezing. Listen out for your zodiac signs, okay? All right, daar was een paar dingen dat zitten gebeurd en daar moet je op letten. In de 12th house. 12th house is de house van de vis mensen. Dus de 12th house is de house van karma. Een man gaat some sort of a karma krijgen met een ramlie of boodschap vrouw en haar son of doctor. Dus haar son of doctor is ook een ramlie of boodschap. Een judgment call aan deze mensen. Nou, deze man, ik weet niet wie deze man is, want het is de energy of no. Dus het heeft mee te maken met alle zodiac sign. Oké, visgreep, scorpion, waterman, weeskal, tweeling, stiermaak, steenbok, ramlie of boodschatten. This is een ramlie of boodschatten vrouw en haar zoon, some soort van beoordeling op de eind van september komt aan deze, want deze man, ik denk dat deze twee mensen brengen some sort of a beoordeling aan deze man, oké? Dus deze ramlie of boodschatten vrouw en haar kind bring some sort of a beoordeling aan deze man. Deze man gaat zijn rug even draaien naar deze mensen. Deze man gaat besluiten zijn rug te draaien aan deze vrouw en haar kind. For whatever the reden is, deze man gaat besluiten ze af te sluiten, oké? Dus je kunt dat het is juli en je kindvader en dat soort van ding. En dat is de reden voor Rome. Alright, mensen gaan nou achterkomen dat een vis, waterman, Leo, stier is een criminal. Dus deze man is in de 8th house. Hij had een affair. Hij en iemand dat hij had een verkering met create a fraud, a crime. De man is een criminal, oké? Mensen komen achter dat een scorpion man, of een waterman, of een stierman, of een leeuwman is a criminal, okay? Hij en zijn partner creëren some sort of a false legal documentation. Okay, hij en zijn partner. Now, zijn partner is in the mirror van the 8th house, the 5th house. Dus de 5th house is een vriend. Voor sommige van jullie hoort dat een vriend en hun partner creëren een fraud. Sommige van jullie, je hoort dat een man, iemand dat je kent, of een Leo. Is een Leo of iemand dat je kent, create some sort of a fraud. A scorpion of iemand dat je kent, create some sort of a fraud. Een man dat heeft een affair met een vrouw, create some sort of a fraud met legal documentatie, oké? Dat is in de 8th house. De 8th house is over fraud. En dit is een zakenman, een vertrouwde man, een zakenman. This can a waterman, a scorpion, a stier of a leeuwman create some sort of a fraud met zijn partner, okay? Dus het kan zijn ex of deze man had een affair with iemand en create a fraud. It comes out. Je komt achter te weten over deze man. The 5th house was on the issue. The 5th house hebben wij de gerekte vrouw. Mensen nou komen achter dat een Leo of een vriend of een man of een vrouw creëert some sort of a fraud. Die a corporation institution is now onto deze mensen and recognize that deze mensen have some sort of a fraud creëer, some sort of a falsification of documentatie en informatie. Mensen is nou op zoek naar waar de geld is zoiets als een vriend en hun partner, a couple created fraud en mensen is nou op zoek naar waar de geld is, oké? Dus je komt achter over een Leo en hun partner that have some sort of a fraud of een vriend en zijn vrouw of een vriendin en zijn man. Create some sort of a fraud. Je krijgt het om te weten. This wordt heel groot. Because a override institution is in the house van de Leo, in the house van vrienden. En die komt achter wat gebeurt. Okay. Dus some sort of a override institution. An end is here for a vriend of a Leo. A vriend of a Leo kan naar de gevangenis.
ram kan in de gevangenis behind. This is, as you see, is the gevangenis. Okay, some sort of a geheimhouding over a ram. A ram kunnen eindigen op in de gevangenis. A ram couple of a couple eind is here for a couple. A couple geheim is now out. Okay, so some sort of a override, de gevangenis. A couple gaat naar de gevangenis for a crime. Okay, deze couple creates some sort of a fraud, creates some sort of a crime. Die gaat in de gevangenis. Okay, ja. Yep. Yeah. Oké, dus jullie vrouwen is nou op zoek naar heel veel geld. Oké, dus is in je tweede huis van geld. Je bent echt op zoek naar heel veel geld. Oké, ja, er is heel veel geheim in een gevangenis of in een overheid institution. Heel veel geheim. En a ram, er is iets over a ram. Het komt uit. In je geldhuis. Jullie vrouw is op zoek naar geld waar geld is kan blijven. Dus jullie vrouw, misschien wacht je op geld. Het gaat een paar weken duren. Of je zit te zoeken waar is je geld. In de derde huis, een man. In de derde huis, moeilijkheid voor een tweeling. Deze persoon is tussen de leeftijd van 18 tot 45. Moeilijkheid voor deze mensen. Het is niet tijd. Als mensen tussen de leeftijd van 18 en 45, het is niet tijd. Je wil some sort of a beslissing doen. Je wil some sort of a verandering doen. Het is niet tijd. Het is gewoon niet tijd. Oké. Dan zien wij de energie van victory. Je overkomen situatie. Dus heel veel van jullie dat had verdriet over de eind van een huwelijk, de eind van een relatie, de eind van een samenleven. Je wordt zo blij nou, omdat omdat het is moeilijk, je recognize it was best. It was de beste beslissing voor mij als een persoon. Dus een huwelijke samenleven, het is over. Ja, de gerechte, deze persoon gaat naar de rechter. Heel veel zorgen, deze persoon gaat naar de rechter. Het is een vriend of een kind of een vriend of een Leo. Gaat naar de rechter voor logens en fraud. Oké. Dan we zien goed nieuws, happiness, geluk. Heel veel van jullie dat gaat samen wonen. Heel veel van jullie dat hebben een nieuwe baan, dat start een nieuwe baan. Heel veel van jullie dat connect met nieuwe mensen. Dit wordt heel positief, oké. Ik zie de liefde. Ik zie dat iemand commit in een commitment, maar is nou niet blij. Dus er is een man dat is in some sort of a commitment, some sort of a relatie, some sort of a connectie, maar hij is niet blij. En deze persoon heeft zichzelf daarin gekregen omdat hij is niet heerlijk, oké? Dus ik zie heel veel van jullie mannen, dat is in some sort of a relatie, is zoiets als je partner wil jij, maar jij bent niet open voor een commitment. Want je ogen is on de vrouw, je ogen is on een steenbok vrouw. Dus sommige van jullie mannen, je bent in een commitment, waar er is een huwelijk of zo. Maar ja, je bent niet helemaal committed, omdat je wil met iemand anders. Oké, dat komt zo op. Ja, mensen gaan achterkomen dat een man dat had een affair, sommige van jullie dat had een verkering met een man. Deze man is een criminal. Ja, deze man is een full-fledged criminal. Dus het komt best wel uit dat sommige van jullie komen achter dat iemand dat je had een affair with is een criminal. Yep. In de 9e huis, sommige van jullie, je spiritualiteit, je ogen, je intuition gaat ogen. Verwacht iets onzien, onverwacht. De droomtijd in de maand van september.
Daar zijn veranderingen tussen de harde en de hemel. Oké? Als je ziet de ogen prinses in de 9 house, dat betekent dat iets verandert met spiritualiteit voor humanity. Oké? Some sort of a transition. Het is niet de dood, omdat de dood komt niet op. Het is transition met je spirituality. Een huge transition waar zoiets is, je denkt over iets en dan gebeurt het. Dus heb alleen positieve dingen. Denk alleen positieve dingen. Oké? Nou, een zeer positief blik voor vrouwen, independent vrouw, alleenstandige vrouwen. Een positieve new start. Een heel positief new start komt op voor independent dame. Oké, dame, zelfstandige, empresses, maar independent dame. Een new start komt voor jullie, oké? Onverwacht nieuwe start. It's nieuwe start in career, nieuwe start in je leven, nieuwe relatie komt, oké? Dus dames, dat was op voor some sort of a nieuwe promotie. Ja, deze nieuwe promotie komt binnen, oké? Dan geluk komt op. Geluk is hier. This is in the 11th house. Geluk met een corporation institution. Geluk met een issue surrounding a group of mensen. Je komt hier uit. Waterman mensen, waterman vrouw. Verwacht onverwacht geld. Oké, waterman vrouw. Verwacht onverwacht geld. Oké. Ja, dus we hebben this man. This man heeft verdriet over de verleden. Oké. This man wil een nieuwe start. I have some sort of a verdriet over de verleden. Dus heel veel van jullie man have some sort of a verdriet over de verleden. Whatever de reden is, waarom heb je deze verdriet? Het is allemaal jou. Het heeft mee te maken met een ram, leer of boodschappen vrouw en een ram, leer of boodschappen jongen. Dus some sort of a verdriet van de verleden komt uit. En deze verdriet van de verleden heeft mee te maken met de ram, leer of boodschappen vrouw en jullie mannen en haar zoon of dochter. Dit komt op omdat een nieuwe start, jullie man wil een nieuwe start. Met een ram, leer of boodschappen vrouw en haar zoon. Dus jullie man wil some sort of a nieuwe start met deze persoon. Oké, dus het hangt vanaf wie je bent. Ik zie mannen hebben issues met relatie. Heel veel mannen hebben issues met relatie. Oké? En heel veel mannen hebben issues met relatie wanneer het komt op de huwelijkscommitment. Sommige man is in een huwelijk of een commitment en die is niet klaar daarvoor omdat hij bekijkt een andere vrouw hier. En de vrouw is, kijkt de andere kant, omdat de vrouw is like, been there, done that, no thank you. Okay, there's some sort of a verandering. Een man is een dief. Een scorpion man is a criminal. Ik ken een scorpion, een waterman. Een scorpion, een waterman, een stier of a stier of a Leo. Is a criminal. Weet voorzichtig. Dus, some sort of a geheim over... this is niet a house, this is a government institution. Come out. Oké. Dat is niet vergeten in de eerste week. An end is hier voor een vriend of een Leo. Mensen recognize that this friend of this Leo is niet de eerlijk en is niet de juiste persoon. Dat gaan we krijgen. Jullie vrouwen is op zoek naar geld. Ik zie positieve situaties surrounding met vrouwen en geld. Transition. Oké, wacht voor een couple weeks. De geld komt binnen. Oké, 2 eerste week is de energie van de maag. En dat de 2 eerste week de energie van de maag season. Especially stiermaak of stenbok vrouw. Positieve verandering komt in je portemonnee. Oké, positieve verandering. En daar zijn mensen... Water zijn mensen, luchtmensen, tweeling, waterman en weeskal. Tweeling mensen, wees voorzichtig.
weegschaal mensen. Je hebt echt mensen, ja, er is iets met de weegschaalman. Jullie weegschaalman is in some sort of a commitment, relatie, samenleven, contract, maar toch je hoge is aan een andere vrouw, oké? Dan hebben wij de energie van de cornucopia. Dus is heel veel geld, onverwacht, heel veel geld gaat binnenkomen, onverwacht. Heel veel geld gaat binnenkomen, oké? Dus dat komt uit door de 11th house. De 11th house is over some sort of a government institution, organisatie of zo. Jullie verwachten dat als je hebt some sort of a conflict met de mensen, het komt goed, oké? Je overkomt een couple. A couple of a family. Je overkomt this couple of this family. Oké? A couple heeft een diefstal gecreëerd. Mensen is het nou van op de hoogte. Je overkomt een crave. A crave van zijn partner. A crave aan hun family. Je overkomt een crave van hun family. Die heeft some sort of a crime gecreëerd. Heel veel van jullie, this affect crave, vis en scorpion. Heel veel van jullie mannen. So it says, yeah, a scorpion is mensen gaat achterkomen dat een scorpion is een diefte, is een criminal. Heel veel van jullie mannen wil some sort of a new start. Je wil je rug draaien naar bepaalde mensen. Oké, especially een vrouw, een ramli of boodschappevrouw. Sommige van jullie mannen wil een eind met dat persoon. Oké. Dus voor ram problemen, omdat je geheim komt uit. Leo, problemen met de corporation institution. Boodschappen mensen, obvious mensen, je ogen wordt geopend. This is the 9th house. De ogen princess is in the 9th house, spiritualiteit, okay? Divine timing. So de eerste week of september is zoiets als divine timing, okay? Dus hopen op daarvoor. De tweede week is mensen hebben iets achtergekomen over heel veel geld. Is zoiets als jullie vrouwen gaat achterkomen waar heel veel geld is gegaan. Succes voor vrouwen. Is een succesvol maand voor vrouwen. Vrouwen die is zelfstandig vrouwen. Huge successful maand. Is zoiets als multiple opportunities komt naar jou naartoe. Oké. Dan zien wij mogelijkheid voor een couple. Een couple. Moeilijkheid voor een couple. Omdat mensen is nou achtergekomen wat de couple heeft gedaan. Een couple heeft echt moeilijkheid. Problemen voor een couple. Mensen is nou achtergekomen wat de couple heeft gedaan. Een couple heeft some sort of a chaos gecreëerd. Victory en succes over een scorpion man. Deze scorpion man, voor sommige van jullie is een scorpion, voor sommige van jullie is een waterman, voor sommige van jullie is een weegschaal, voor sommige van jullie is een stier, voor sommige van jullie is een Leo. Je overkomt deze persoon. Deze persoon push for some sort of a new start, will some sort of a new start, maar jullie hebben besloten nee. Oké. Dus niet vergeten, dames en heren, de eerste week is over divine timing. Tweede week is wacht voor een few weken, want in een paar weken alles komt goed. En in de derde week is de beginning for the weegschaal season. Dat is een look season. En het says, het is niet de juiste tijd. En de laatste week zegt, laat dingen gewoon komen. Laat dingen gewoon komen. Oké. Dus dit is een zeer, zeer positieve maand van februari. Februari, het gaat gebeurd of iets wat is gebeurd in afgelopen jaar februari of de februari dat komt. Whatever je was aan het nadenken. Het gaat in februari of afgelopen jaar februari. Oké, dus als je hebt gedacht, nou wanneer is dat? Wanneer in de jaar is dat gebeurd? Is februari. Wanneer gaat het gebeuren? Is februari volgende jaar. Oké.
Dus, 2 eerste week is goed voor de aarde mensen. Dus water en de aarde mensen. 2 eerste week, omdat we zitten in de Virgo season. Ik moet echt de season reading gaan doen voor jullie. Soms ben ik gewoon moe, maar ik ga beginnen weer terug met de season reading. Het is niet de juiste tijd. De derde week is niet de juiste tijd. Alleen voor weegschaal, oké? Maar voor de rest van jullie zodiac zijn. De derde week moet je niks doen. Geen beslissing gaan maken. Het is niet de juiste tijd, oké? Alleen voor weegschaal, omdat het is hun season. En de laatste week, laat dingen naar je toe komen. Je hoeft niet dingen achter te gaan lopen. Laat de dingen naar je toe komen. Oké, ik hoop dat het helpt. Ga even zoeken voor je eigen zodiac sign. Ik moet best wel zeggen bedankt. Namaste. Tot de volgende keer.